Hallo, ik ben Melvin. Thijs. Hallo. Hey. Zin in? Ik wel. Ik ook. Ja. Nou, laten we beginnen. Nou, ik wil graag weten, hoe ben jij aan deze hobby gekomen? Hoe is dat of zo ontstaan? Ik heb geen idee. Geen idee? Ja, ik ben goed mee geboren, dus... Echt waar? Ja. Dus jij hebt meteen vanaf je geboorte meteen... Ja, treinenfan. Treinenfan. Maar sinds 2011 ben ik wel echt gaan fotograferen en filmen. Meer filmen. Meer filmen? Met YouTube begonnen. Ja, hoe heet je op YouTube? Trekstel13. Okay, allemaal toevoegen, komt een linkje in de beschrijving. Allemaal... Want dat is leuk. Reclame maken. Abonneren. Ja, natuurlijk. Nou ja, dat is in elk geval hartstikke leuk. En doe je dat veel, filmen? Ja, denk ik wel ongeveer iedere week wel. Iedere dan meestal week. Hier of aan de overkant daar. Dat is maar net hoe we waar de trein vandaan komen. Hoe de zon staat. Ja, want dit is wel een mooi punt, hè? Vanaf ja. Hier. Ja, als je daar staat, dan is het precies hetzelfde, maar in deze richting. Ja, dat is ook mooi. Ja, met het veld zo en zo. Ja. Hoe ben je op deze plek zo gekomen? Nou, ik fietste hier vroeger vaak voorbij. Want je had daar in Geels had je een treinenwinkel. Dus ik was met mijn vader ging daar langs. En dan kwamen we hier langs. En toen ben ik in 2011 ben ik hier eens gaan kijken. En toen zag het wel mooi uit. En toen dacht je, ik ga hier gewoon filmen. Ja, dat is een mooie beeld. En het is een beroemde fotoplek. Ja, zeker. Een hele mooie plek om te foto's. Ja, is het niet gelukt? Nee, een beetje wazig. Ah, dat is jammer. Ja. Ja, dan rijdt hij genoeg voorbij, dus... Gelukkig is geen cargo. Nee, dan is het meer balen, hè? Ja, dat is een mooi ding. Maar upload je vaak op YouTube? Doe je dat al lang? Ja, sinds 2011, maar het heeft de tijd stilgelegen. Maar sinds 2014 ongeveer ben ik al echt weer ook bezig met bewerken en zo. Ik moet er wel goed uitzien. Oké, dus je edit ook de video's. Ja. Leuk, en hoe lang duren de video's meestal als je ze edit? Nou, soms is het een kort filmpje, een paar seconden. Ja. Gewoon van één trein, maar ik maak ook compilaties. Dat is meestal 10 minuten, 10 tot 5 minuten. 10 tot 5 minuten, ja. Oké. Ja, alleen is ook maar alleen, ja, toch? Ja, doe je ook wel eens van die treindagen dat je gewoon door het hele land bijvoorbeeld gaat? Dat heb ik nog niet gedaan, maar dat wil ik wel gaan doen. Oké. Okay. En waar denk je dan dat je heen gaat als je dat dan gaat ik doen? Ik denk Amersfoort of Rotterdam. Okay. Ja. YouTube kanaal ja, zetten of maak je een compilatie van Nou, het ligt er maar net aan of hoeveel treinen er per dag langskomen. Als ik hier sta, meestal maar 3 of 4 treinen langskomen, dan zet ik die er meestal los op. En als er nou heel veel langskomen, dan maak ik een compilatie van. Is die treinhobby echt speciaal uit jezelf gekomen of zijn er ook mensen in je familie die ook iets met treinen hebben? Of? Nou, ik dacht dat uit mezelf, maar mijn opa had vroeger ook een modelbaan. Ja. Dus ik denk dat ik het misschien daarvan heb. En voor de rest weet ik niet. Oké, dus het is echt iets wat je echt uit jezelf... Ja. Ja, leuk. Passagiersvervoer, hè?
net zien inderdaad. Welk type vind jij het mooist? De 6400. Oké, okay, en waarom? Nou, ik loop stage bij de Railpool Brabant, ook hier in Tilburg. Ja. En daar komt altijd een 6400, dus ik denk dat ik het daarvan heb. Oké, okay. Ja, dat is wel leuk. Dus dan mag ik meestal meerijden en dat is wel leuk. Oh, dat is heel gaaf, ja. En wat moet je doen op je stage daar dan? Niks. Ja, maar gewoon een beetje, het is een snuffelstage. Oh, oké. Okay. Ja, die is klaar, maar ik mag altijd terugkomen van mijn stageplein. Oh, leuk, dus daar kan je dan ook lekker van. Ja, als ik mijn werkschoenen meeneem. En zo'n hesje, denk ik. Ja, ja. Ja, dat is wel leuk. Dat is een unieke kans die niet iedereen kan krijgen. Nee, dat bedoel ik. Om zo dicht bij je te komen. En op plaatsen komen waar andere mensen anders ook niet komen. Ja, daarom. Ja, dat is heel leuk. Er staat een dik hek omheen en je kan niet zomaar binnenkomen. Nee, klopt. Ik heb ook al een treinfoto gefilmd, maar dan regent het. En dan ben ik best wel boos. Ja. Dat vind ik niet leuk. Nee. En soms dan ga ik gewoon nog door de regen. Zo gek ben ik dan ook weer. Ja? Ja. Maar echt in stortregen of echt gewoon motregen? Ja, in motregen. Okay. Als het echt gaat regenen, dan heb ik ook geen zin meer, want dan ben ik helemaal zeik nat. En het is ook niet goed voor de camera natuurlijk. Nee, klopt. En je moet nog terugfietsen ook? Ja. Ja, terugfietsen is niet zo heel lang. Hoe lang ongeveer? Nou, ik ken daar die overgang. Ja? Als je daar op een stukje voorbij gaat, dan zie je al huizen. En ik kom daar langs het spoor dus. Nou, dus misschien 10 minuutjes fietsen. Ja, en ik kan ook trein spotten bij mijn kamer, dat is ook wel leuk. Vanuit je kamer? Ja. Oh, dat is leuk. Ja, nou, je kijkt op het spoor uit. Ja, ja, niet echt dat ik het van de topfotjes kan maken. Maar je hoort gewoon wanneer de goede trein aankomt. Oh, dus dan kan je gauw... En dat trilt alles. Dus. Verpakken en fotograferen. Ja. Verrij niet heel hard hier, hè? Ja, die sprinters meestal niet, maar omdat daar weer een station is. Ja. En daar is het station Racer. Dus dat moeten ze, kunnen ze niet echt gaan. En ik voel er op rijden, dus ik kan niet denk ik wel wat harder. Ja. En hier zit gewoon ook met volle water bij je. Ja. Ga je ook later iets doen met treinen? Met werk en zo? Dat wil ik wel. Okay, en wat wil je dan gaan doen? Ja, ik denk dat ik machinist wil worden bij DB Schenker. Okay. Oké, dus echt voor goede waarde. Ja, vroeger wilde ik al bij de netrainwerkplaats in Tilburg werken. Mm-hmm. Die daarachter, maar die is helaas dicht. Oh, jammer. Dat vind ik wel jammer. Ja, anders had je daar mooi aan het werken kunnen. Ja, en dicht bij huis. Heel veel loks altijd. Ja, nou, dat is relaxed. Ja, ja maar helaas. Nou, je machinist is ook leuk, toch? Ja, dan. Ja, maar want je bent nu klaar met de middelbare school. Ga je dan nu ook al een opleiding in die richting? Nee, ik ga eerst 2 jaar mechatronica doen. Dat kan ik ook doorstromen naar een hoger niveau. En als dat klaar is, wil ik naar de machinistenschool in Rotterdam. Oké, okay. Wel een eindje hier vandaan nog. Ja, dat is waar. Maar. We zien het de hele tijd wel. Ja, kom wel. Zijn we ook weer een paar jaar verder. Fietsen. Pak je dat station daar dan om naar school te gaan wel eens of niet? Nee, je gaat altijd met gewoon lekker fietsen. Oh, jammer. Ja, mijn zusje doet het wel, die gaat met de trein naar de stad. Nee, ik zou het niet doen. Ik zeg, we gaan gewoon fietsen. Zo ver is het niet. Nee, maar toch 3 kwartier. Ja, een half uurtje vanaf mijn huis naar de stad.
ik hartstikke leuk. Ja, hartstikke leuk. Nou, natuurlijk kunnen wij willen weer graag bedanken dat je meedeed aan ons programma. Dus sturen we jou de DVD seizoen 1 van Spookspoor. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja. En wellicht tot de volgende keer. Thuis. Ja, we moeten nog een ritje terug. Doeg!